belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Een 20-jarige man is gisteren gearresteerd voor zijn betrokkenheid bij het dodelijke verkeersongeval op de weg naar Westpunt. Ter hoogte van Wakawa zijn op 17 januari 2 personen overleden nadat een pick-up frontaal tegen hen reed. Er zijn aanwijzingen dat het zware verkeersongeluk is veroorzaakt door een racewedstrijd tussen de 2 pick-ups. Tegen de politie verklaarde de verdachte iets anders. De verdachte en een andere automobilist reden in de richting van Westpunt. Plotseling reed de voorligger van de weg af. Om een botsing te voorkomen besloot de bestuurder van de achterliggende pick-up om de linkerbaan op te rijden. Bij deze manoeuvre botste hij frontaal tegen de mini-bestelwagen die vanuit Westpunt kwam, aldus de verklaring aan de politie. Een vrouwelijke bestuurder is gisteren bij een verkeersongeval om het leven gekomen. De vrouw reed rond 6 uur 's middags op de Caminda George Willems in Brievengat en verloor de macht over het stuur. Daarbij botste ze tegen een tegenligger. De andere bestuurder raakte gewond en is per ambulance voor medische behandeling naar de spoedeisende hulp gebracht. Uit het voorlopige politieonderzoek blijkt dat de vrouw vanuit Ronde Klip richting Brievengat reed. In de bocht verloor ze de macht over het stuur omdat ze vermoedelijk te hard reed. Daarbij raakte ze een tegenligger, waarna de auto over de kop sloeg. Het slachtoffer raakte met haar hoofd bekneld onder de auto. Het ambulancepersoneel kon niets meer voor het slachtoffer doen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang off patrão cita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nos vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Slachtoffers van wraakporno moeten aangifte doen bij de politie. Alleen op die manier kan de politie achter de daders aan en ze vervolgen. Dat meldt Korps Politie Curaçao, nadat wederom meerdere van dat soort seksfilmpjes in omloop zijn gekomen. Bij wraakporno worden zonder toestemming naaktfoto's en seksfilmpjes verspreid nadat bijvoorbeeld een relatie op de klippen loopt. De verspreiding is volgens de politie strafbaar. Daders kunnen veroordeeld worden tot een gevangenisstraf van 1 jaar of een geldboete van 10.000 gulden. Bij een minderjarig slachtoffer zijn de straffen hoger en bij herhaling nog hoger. Voor de tweede week op rij heeft de politie 5 gewapende overvallen geregistreerd. In de week van 17 tot 23 januari zijn er 4 gewapende straatroven en 1 woningoverval gemeld. Dat blijkt uit de analyse van High Impact Crime van het Korps Politie Curaçao. De overvallers waren vooral actief tussen 9 uur en 10 uur 's avonds bij Suikertuintje, Santa Catarina, Rio Canario, Marie Pampoen en Mahuma Zuid. Daarnaast registreerde de politie 2 woninginbraken. Het KPC gaat vaker de analyse van High Impact Crime, dat is een verzamelnaam voor delicten als woninginbraak, overvallen, straatroven en geweldsmisdrijven, met de samenleving delen. Burgers worden daardoor waakzamer en kunnen zo de politie helpen bij het bestrijden van misdaad.
Curaçao Medical Center heeft inmiddels versterking gekregen van 45 zorgmedewerkers. Dat bevestigt woordvoerster Jermaine Gibbs. Vrijdag liet de woordvoerder weten dat er 29 verpleegkundigen van AMI via VWS en Dutch Caribbean Hospital Alliance aan het werk waren in het ziekenhuis. Het team is nu verder uitgebreid met 16 medewerkers. Er liggen momenteel 51 coronapatiënten in het CMC. Daarvan liggen 13 personen op de intensive care. Maar liefst 5 mensen overleden gisteren vlak achter elkaar. Alle 5 patiënten waren niet gevaccineerd. Het extra personeel wordt ingezet op de intensive care, de spoedeisende hulp en op andere afdelingen waar extra handelsnoden zijn. De verpleegkundigen komen onder andere uit Zuid-Amerika, Nederland, Spanje en Italië. Carmabi is niet tegen de grootschalige ontwikkeling van Oostpunt, maar vindt dat de besluitvorming over een gebied dat 10% van het eiland beslaat zorgvuldig zou moeten plaatsvinden. Daarom is de Milieu- en Natuurstichting deze week in hoger beroep gegaan. Carmabi is sinds 2017 in een rechtszaak verwikkeld met de Curaçaose overheid rond de grootschalige ontwikkeling op Oostpunt. Het gerecht besliste op 1 december 2021 dat de landsverordening die de ontwikkeling van het gebied mogelijk maakt in zijn huidige vorm blijft bestaan. De afgelopen 5 jaar heeft deze rechtszaak voor veel verwarring gezorgd, zegt de stichting, die onder meer de natuurparken Cheteboca en Christoffelpark beheert. Premier Gilmar Pik-Pissas heeft deelgenomen aan een digitale vergadering met vertegenwoordigers van Standard & Poor's. Volgens Pissas is er gesproken over de relatie tussen Nederland en Curaçao, de uitvoering van het landspakket en de herstart van de raffinaderij. Standard & Poor's is een internationale kredietbeoordelaar en bekijkt de economische toestand van ondernemingen en overheden. Aan de hand van verschillende criteria wordt een rating uitgegeven. Overheden kunnen ook een rating krijgen. Hierbij speelt betrouwbaarheid van het regime een rol.